In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Een goede dag en welkom bij het Extra Journaal in het Nederlands van 5 oktober. Ik ben Maurelio Nobrega en dit zijn de nieuwsberichten voor vandaag. Het is ondertussen een feit. Tula is eindelijk officieel gerehabiliteerd in het Nederlands Koninkrijk. De gouverneur van Curaçao, mevrouw Lucille George Wout, heeft gisteravond bij de officiële rehabilitatie van Tula door de Nederlandse regering een brief voorgelezen van Zijne Majesteit Koning Willem-Alexander. De brief is gericht aan het volk van Curaçao voor de formele rehabilitatie van Tula, de leider van een van de grootste opstanden ooit tegen het slavernijsysteem in het Caribisch gebied. Tula werd geëxecuteerd op 3 oktober 1795. De officiële brief is overhandigd aan minister-president Gilmar Pisas met als doel de brief een plaats te geven in het Tula Museum, waar iedereen de brief kan bekijken en of lezen. En er zijn nog te weinig gepensioneerden aangesloten bij de organisatie die moet opkomen voor de belangen van de gepensioneerden van ENIA. Een groep gepensioneerden heeft zich bij de Vereniging van Gepensioneerden en Toekomstige Gepensioneerden van ENIA Caribe aangesloten. Dit wordt afgekort met ASPEN. Maar het kan nog veel beter. Vorige week deed de vereniging een dringende oproep aan alle gepensioneerden en ook degenen die premie betalen voor toekomstige pensioenuitkeringen om zich als lid te registreren bij ASPEN, zodat de organisatie geaccepteerd en erkend kan worden als vertegenwoordiger van alle ENIA-gepensioneerden. Naast deze oproep zal ASPEN ook ontmoetingsdagen organiseren waar gepensioneerden en toekomstige gepensioneerden zich kunnen aanmelden en registreren. President Elgin Filipa benadrukt hoe belangrijk het is om te beseffen dat als er geen oplossing wordt gevonden voor de financiële situatie van ENIA, dat de vooruitzichten voor gepensioneerden en toekomstige gepensioneerden niet rooskleurig is. En vandaag is het de Internationale Dag van de Leerkracht. Vandaag 5 oktober wordt er stilgestaan bij de wereldwijde viering van de Internationale Dag van de Leerkracht. Sinds 5 oktober 1994 geldt deze dag als Internationale Dag van de Leerkracht. Deze dag is uitgeroepen op basis van de aanbevelingen van ILO en UNESCO met betrekking tot de arbeidsvoorwaarden van leerkrachten. Deze aanbevelingen stellen criteria voor het recht van leerkrachten en normen voor hun initiële en professionele opleiding en benadrukken de bijbehorende arbeidsomstandigheden. Dit geldt overigens ook voor niet-docerend personeel in het onderwijs. Deze aanbevelingen werden geformuleerd in 1966 en aangevuld in 1997. Op deze manier benadrukken deze internationale organisaties het belang van het werk en de rol van het lerarenberoep. Vandaag organiseert Onderwijsvakbond Doen verschillende activiteiten in dit kader. En we zitten aan het begin van oktober, wat ook geldt als de maand van de cyberveiligheid. Tijdens de maand oktober wordt er stilgestaan bij een nieuwe dreiging voor de mensheid, cyberaanvallen. Ook op Curaçao. Door de toenemende digitalisering wordt de vraag rondom cyberveiligheid steeds relevanter. Het ministerie van VVRP gaat in deze maand dan ook aandacht vragen en informatie geven over dit onderwerp. Er zou een taskforce in de maak zijn om dit thema op Curaçao te behandelen en uit te werken tot beleid. En na een succesvolle actie afgelopen weekend is de campagne Non-Missie officieel van start. Deze campagne heeft betrekking op het leed dat iemand vanaf jonge leeftijd ondergaat door pesten, oftewel bullying. Deze campagne moet dienen als stimulans en mensen activeren om telkens opnieuw op te staan tegen bullying, marteling en ook psychisch en fysiek misbruik. Het idee is om een nieuw begin te maken, te praten over deze onderwerpen en het taboe te doorbreken. Het is tijd voor de reclame. We gaan even naar wat advertenties. Dadelijk zijn we terug. Familia Coopera, Saco Censo 23 tapahay un vista total, correcto y anónimo de tour habitante y vivienda. Después que un encuestador visita bo familia y vos llena gente e encuesta junto, te pega un sticker na un caminho visto parte para fora de bocas como prueba que bo hogar ta conta. Familia Coopera ahaya ng sticker y nang ta contento paso nang a cumple. Y tate aqui 10 anos trobe lobing e siguiente censo.
PCI e família que a cooperar. Abo também? A la vez, família cooperar está contento de por ajuda informar abo. Danke de antemano de parte de CBS e Censo 23. Panosa com nosta. En we gaan verder met het extra journaal. Het korps politie Curaçao gaat werken aan leiderschap onder haar agenten. Het gaat dan met name om het thema leiderschap in de breedste zin van het woord. Uit het jaarplan van het KPC valt op te maken dat er ambities zijn om het functioneren van het korps te tillen naar moderne normen. Deze zouden wat hoger liggen. De juiste man moet de juiste functie vervullen, staat er te lezen in het jaarplan. Ook wil de organisatie zich als werkgever beter profileren. Ook daarbij is voorbeeldige leiding gewenst, aldus het jaarplan. En tijdens de behandeling van een moordzaak is gebleken dat de partner van het slachtoffer de man heeft vermoord en vervolgens het lichaam van de man in zee heeft gedumpt. Het gerecht in eerste aanleg heeft gisteren voor het eerst de moordzaak behandeld waarbij het lichaam van de man S.H. Domitilia in de wateren van Canoa Beach op 18 juni werd gevonden. Op het moment dat het lichaam werd ontdekt waren er veel speculaties over wie zo'n wrede misdaad zou kunnen begaan. In deze zaak worden de vrouwelijke verdachte I. Jacobus van 52 jaar en haar zoon G. Jacobus van 26 jaar beschuldigd van het koelbloedig vermoorden van het slachtoffer. Volgens het Openbaar Ministerie heeft de aangeklaagde de man aangevallen terwijl hij sliep, om hem vervolgens meerdere keren met een mes in het gezicht, de keel en op verschillende delen van het lichaam te steken, met als gevolg dat het slachtoffer overleed. De zoon G. Jacobus zou een kussen op zijn gezicht hebben gehouden totdat hij stikte. Volgens de aangeklaagde was het slachtoffer haar partner, maar tijdens een ruzie bedreigde hij haar dochter met verkrachting. Hier kon ze niet mee leven, zei ze in de rechtbank. De zaak zal waarschijnlijk in februari of maart 2024 verder worden behandeld. Een andere zaak in de rechtbank moest worden uitgesteld omdat er een gesprek werd opgevangen over het stelen van auto's. Gisteren besloot de rechtbank een zaak van autodiefstal uit te stellen nadat het vermoeden was gerezen dat de partner van de verdachte ook betrokken was bij deze zaak. Tijdens het politieonderzoek kwam een gesprek tussen de verdachte in de SDKK, oftewel de gevangenis, en zijn partner naar voren die op dat moment vrij was, maar later werd vastgehouden. Dit was aanleiding om de vrouw verdacht van medeplichtigheid aan autodiefstal te laten arresteren nadat er voorlopige hechtenis was geschorst. In een andere zaak is besloten dat de verdachte in Brasani moet worden opgenomen. Dit is een organisatie die zich bezighoudt met het onderdak verlenen aan verslaafden. De verdachte E. Josefina van 56 jaar was niet in de rechtbank aanwezig. Hij wordt beschuldigd van het vernielen van een Suzuki Alto op de Misa Alegre-straat en het stelen van verschillende eigendommen van het slachtoffer. Volgens de aanklacht nam hij onder andere een camera, een sieradenkist, een tablet en een autoscanner mee. Bij de politie heeft de verdachte aangegeven dat hij hulp wil om zijn leven te veranderen en te stoppen met het lastigvallen van mensen. Volgens de officier van justitie zijn ze bezig met de procedures om te zien of er ruimte is voor de verdachte in de instelling zodat hij kan worden gerehabiliteerd. De officier van justitie achtte de beschuldiging bewezen en vroeg om een gevangenisstraf van 60 dagen, waarvan 36 voorwaardelijk, plus 1 jaar volledige internering in de Brasani-instelling of althans voor een behandeling aldaar. Dit waren de berichten voor vandaag. Morgen zijn we terug. Voor vandaag wens ik je een fijne dag toe. Tot morgen.